Ja? Ja. Goed zo. Boefke, Maaike en Rala. Ja, meer weet ik niet zeggen. Je bent ook lief, ja. Je wil ook aandacht. Ja. Het is lekker weer, hè? Ja. Even wachten. Ga maar eerst. Ja, maar ze lopen samen. We lopen samen. Meestal heb ik ze gewoon in één hand. Kom maar. Het is maar net wie je eerst wil. Kom maar. Ja, de bek is natuurlijk niet gewend. Je weet het wel. Oeh. Oh, kom maar. Kom maar. Nee, gewoon niet. Ja, dat kan niet. En de horses. Boukje. Hey. Coralle. Oh. Coralle says no to Sally. Hallo? Nee. She don't like it. Ja, goed zo. Nee. She don't like it. Goed zo. Well, we bring them inside. Well, we bring them inside. Doe maar. Nee? Kom. Kom maar. Hop, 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 hop. Goed zo, Coralle. Sally. Lomke. Yveske. Rijsie. Rijntje. Maaike. En Rala. Kom maar. Goed zo. Sally. Sorry. Dat heb ik dus heel vaak, dat ik de namen dan verkeerd zeg. Coralle. You have to say goodbye to your child. Kom maar. Goed zo. No, just to eat. Belle en Blomke. Coralle.
Oei. Nou, zoveel interesse heeft ze nog. Ja, het is duidelijk. Ja. Hey, voilà. Kom maar. Oh. Ik vind het echt net leuk. Ja? Kom eens bellen. Yes. Oké, 1 seconde. Ja. Voet en de wang stond erop. Zo. Ja. Oh, braaf. Zal ik achter doen? Ik ga proberen. Ze slaapt nog niet echt. Nee, maar ze is wel een stuk relaxter dan toen ik haar ophaalde. Kijk wel uit voor jezelf. Goed zo. Kom maar. Goed zo. Goed zo. Goed. Ja, nee. Goed zo. Bijna klaar. Bijna klaar. Coralle heeft al heel veel geleerd. Ja, inderdaad, ja. Goed zo. Goed zo. Kom maar. Je weet het, hè? Ja, goed zo. Braaf. Goed zo. Ja. Kom maar. Ja. Jij dit maakt. Ja, dat vlecht hier? Ja. Ja, alleen het is wel een beetje uitgezakt. Je moest ook nog vlechten zitten, maar Oh ja. dat zakt dan binnen 2 dagen uit. Spidey, je hebt te veel funky haar. Ja, ja. Well, goodbye. Belle. Coralle. Ben ik weer met de namen in de war. Dat is echt erg hoor. Blomke, zou ik zeggen. Hey. Doei. Zo is aan de kant. Ja.
Oké. Heel mooi. Oh. Oké. Dat is wel prima. Eten. Kom. Sally? Oh, Sally hek. Oké. Nou. Reisbezoek. Voilà. No way. Oh, niet hij moeilijk dan. Kom. Coralle. No, it's okay. Bye. Ja. Kom maar, Spidey. Kom. Nee, niet terug. Dit hoor is de makkelijkste oplossing, maar dit wil hij leren. En hij is wel jong. Ja. Ah, Goed zo. Meteen, goed Goed zo. zo. Vera power. Ja? Goed zo, Spidey. Zet hem daar nog maar even bij. Misschien Boukje is automaat. Speciaal voor Maaike. En er vaart een boot voorbij. Hey. Belle en Blomke. Today was a strange day. This morning, Mathilde took Bibi and Skittle to another stable at her home. Yeah. And it was a strange day because Coralle did go home. Yeah. Belle's mom. And thanks to Coralle, Bella is here. It's so special. It's great. Yes. And today, Maaike and Rala were here and they gave some carrots. So I think the horses will like some carrots. Yay. And first I thought I put Sally here, but not today, maybe tomorrow. Or I don't know yet. Wat is er, Rijntje? Rijntje is looking at me. Wat is er?
Okay. Hey, Boukje. Oh, Boukje wants to. Wait. No, Blomke. No, Bella. Go back, please. Yes. Oh. Now they fight. First they don't like it, and now they fight. Okay. And it's gone again. Solly has some slobber, but I think she will like the carrot too. Oh, ik help. Oh. Oh no, not more. Yveske. Reisie. Wat is er? Wat is er? Was ik een vettel? Daisy. Hello? Spidey and Peach. So it is kind of empty in the stable, but I think it's enough. There's enough work to do. Winter is coming, and yes, it gives me some time. It's better, I think. Well, we will see what brings us next. Bye.